bandjes. Deze komt uit Aruba, daar zitten er dan 16 in. Hindi, kunoto tuna, kunoto de enseñanza, kunoto tuna les. Nanoto comprende el dolor de nos funcionando. Por die anos 50, me querer pensamento na Aruba a nascer para bem com parque. Het instituut is in het begin van de vorige eeuw gestart en op initiatief van het bedrijfsleven. Het zijn 20 bedrijven geweest die hebben gezegd: wij hebben behoefte aan mensen die voor ons naar verre landen gaan, naar tropische landen, en die daar goed op voorbereid zijn. Mensen die we hebben verteld wat voor taal er gesproken wordt, wat voor cultuur daar leeft, hoe je met mensen moet omgaan, wat de gezondheidsomstandigheden zijn. En dat niet alleen voor die medewerkers zelf, maar ook voor hun hele familie. En daar is aan de ene kant is het initiatief uit voortgekomen. Aan de andere kant betekende dat mensen hier goede voorlichting moesten hebben over wat kun je daar verwachten. Wat zijn de omstandigheden waaronder wij Nederlanders voor een bedrijf in de vreemde moeten werken. En zo is het museum dus ontstaan. Na 1864, het Koloniaal Museum abordo Lanterna Haarlem. E saki a cresce bira het Koninklijk Instituut voor de Tropen. E tarea nang i departamento nang di e asina yamaket na Amsterdam tamasha varia. Quadrando con ang meta inicial, nang ti un biblioteca, un museo e un instituto di salubridad. Pero den casi 150 años di nang existencia, nang cresce bira hopi mas grandi e diverso. Hoy en día nang tambe ti un departamento kuda publica buki, un teatro, un cinema e hopi mas. El museo te queda un di departamento nang mas conocido. Aquí nang tambe ti un parti dedicada a Antillas e Aruba, kuda demonstra hopi bon e pensamento ku e holandês nang antes stava tatin di e importancia di nang isla nang Caribense. Nou, wat ik erover kan vertellen is dat het heel weinig is. Behalve wat pre-Columbiaanse vuistbijlen en scherven, voornamelijk dus van Aruba die hiernaast ligt, is dit het. En vergeleken met wat we in Suriname hebben, maar ook vooral Indonesië, depots vol, kasten vol, is dit eigenlijk alles. Deeltje is eruit, dat ligt nu in de tentoonstelling. Dit is eigenlijk alles wat we hebben. Wat klederdrachtpoppetjes, bandjes, deze komt uit Aruba, daar zitten er dan 16 in. Dat is het. Eigenlijk wat je hier ziet is een toonbeeld van de weinig interesse die Nederland had in de cultuur van de Antillen. Het werd letterlijk en figuurlijk als wingewest gezien en de cultuur was niet interessant. Het was ook een heel passief verzamelbeleid. Als iemand eens wat had, dan namen we het aan. Sommige dingen komen van het Koninklijk Huis, omdat ze dat op een bezoek hebben gehad. Een schelp, dit soort dingen die ze dan cadeau kregen, dat komt dan in het Tropenmuseum uit. En dat is dit is het treurig getuigenis van 150 jaar culturele belangstelling. Dit is het. E colección di portret cu e museo ting di Aruba y Antillas zit más amplio. Foto's geven een beeld van uiteraard het beeld van het land, maar ook van de geschiedenis van het land. En foto's moet je natuurlijk altijd interpreteren. Je moet altijd bekijken wanneer de foto gemaakt is, waar die natuurlijk gemaakt is, maar ook wie hem heeft gemaakt. Want de achtergrond van de persoon die hem gemaakt heeft, is van heel veel belang van het oog waarmee hij gekeken heeft en wat hij op het beeld zet. Dat moet je altijd proberen met fotocollecties te achterhalen. Want dat is natuurlijk zomaar een foto zeggen en dat is de waarheid. Nee, dat hoeft niet. Het is altijd de maker die geeft een interpretatie van de werkelijkheid. En die interpretatie moet je proberen te achterhalen. De reden waarom hij de foto gemaakt heeft. Por contactar el instituto si quiere una copia de cualquier portret de la colección.
Kijk, onze mooiste collectie van wat de Antillen betreft is natuurlijk de foto's van de fotograaf Soublet. Daar hebben we een rijke collectie van, prachtige albums en ook losse foto's. Het is natuurlijk altijd goed dat foto's geconcentreerd ergens bewaard worden, zodat je daar een goede studie van kan maken. Hoy en día sí, el instituto está interesado más activamente para nos isla. Er is zeker een hele duidelijke plaats voor Aruba. Het gaat er ons niet om of een bepaald gebied nu wel of niet helemaal in het beleid van onze minister voor ontwikkelingssamenwerking past. Het gaat er ons om, in de eerste plaats vanuit de oorspronkelijke doelstelling, hebben we iets met een land. En het is heel duidelijk dat wij met de Nederlandse Antillen en met Aruba het nodige hebben. We verzamelen wel en we zijn eigenlijk nu bezig om een politiek op te zetten om te kijken wat zouden we nu moeten gaan verzamelen van de Antillen. Kijk, je kunt niet alles inhalen, maar ja, kijk ook op de Antillen. In de meeste musea, het is vaak koloniaal erfgoed, kledingkasten, oude strijkijzers, kortom, witte collectie. En is dat nou zo interessant voor ons? Misschien eentje. Maar echt de Antilliaanse cultuur, alle mengvormen, ja, daar moeten we ons op oriënteren. Ja, misschien moet het carnaval, want ik vind carnaval een bijzonder cultureel iets. Misschien moeten we carnavalskostuums gaan verzamelen. Want jammer genoeg doet ook bijna niemand dat op de Antillen. Terwijl het een belangrijk cultureel erfgoed is. Dus het is een heroriëntatie. En we moeten goed gaan nadenken, wat is nu het cultureel erfgoed wat bewaard moet blijven. En dat zal ook in goed overleg met de Antillen moeten, want in principe moet men daar verzamelen. Maar voor ons is het toch ook aardig, want we krijgen natuurlijk steeds meer Antillianen die ook ons museumpubliek gaan zijn. En die moeten iets over hun wortels en hun cultuur kunnen vinden. En als ze het niet in Amsterdam in het Tropenmuseum kunnen vinden, ja, waar dan nog wel?